Ziet u deze bulten aan de bovenkant? Zo heb ik hem niet besteld. Ik wilde plat. En het geluid wat eruit komt, daar klopt ook iets niet mee. Het klinkt wel oké, maar de bas komt er niet goed doorheen. Ik ben Mees, ik ben 22, ik kom uit Leeuwarden en ik studeer aan de Academie voor Popcultuur in mijn laatste jaar. Mijn eerste confrontatie met mijn gender was in groep 5. Toen gingen we korfballen met schoolkorfbal en we hadden 2 teams gemaakt. In allebei de teams 4 jongens en 4 meisjes. En toen was er 1 jongetje ziek geworden. Dus ik dacht, ik val wel even voor hem in dat andere team. Maar dat kon toch niet, omdat ik een meisje was. Toen was eigenlijk voor het eerst dat ik echt werd geconfronteerd met dat ik werd gezien als meisje. En dat klopte niet helemaal met wat ik voelde. Dag meneer. Oh nee, sorry. Dag mevrouw. Sorry dat het zo moet, maar er is gewoon geen woord voor jou. Ben je dan een het? Maar dat klinkt zo gek. Ik weet niet wat ik zeggen moet. Oh. En gaat het wel goed? Nadat ik erachter was gekomen dat ik me niet echt een meisje voelde, wist ik eigenlijk nog steeds niet wat ik dan wel was. Omdat ik dacht, als je geen meisje bent, dan moet je wel een jongetje zijn. En ik voelde me ook niet echt een jongetje. Dus toen dacht ik eigenlijk altijd dat ik gek was of dat er iets mis was met mij. Totdat ik op mijn 15e een filmpje zag van iemand op YouTube die gebruikte het woord non-binair. En toen ik dat hoorde, toen ik hoorde wat dat betekende, toen dacht ik, ja, dat is het. En ik ben niet de enige en het bestaat wat ik voel, het mag er zijn. Ik ben eigenlijk altijd al wel bezig geweest met schrijven en met taal. Sinds ik heel klein was, schrijf ik al wel gedichtjes en kleine verhaaltjes en zo. En sinds ik 15 ben, schrijf ik ook liedjes. En toen ben ik dat ook een beetje gaan delen in de vorm van gedichtjes gewoon op papier en spoken word op het podium. En die gaan eigenlijk over alles wat ik voel en meemaak in mijn leven. Ziet u deze bulten aan de bovenkant? Zo heb ik hem niet besteld. Ik wilde plat. En het geluid wat eruit komt, daar klopt ook iets niet mee. Het klinkt wel oké, maar de bas komt er niet goed doorheen. En dan nog iets. Ik denk dat die lek is. Hoe verklaar je anders dat er elke maand een vlek zit aan de onderkant? Hier heb ik allemaal niet om gevraagd, dus als ik nog mag ruilen, dan graag. Nu schrijf ik best wel veel over gender en over mijn eigen transitie, omdat ik daar nu wel middenin zit eigenlijk. Dus het is nu wel een groot deel van mijn leefwereld, maar het is best wel moeilijk geweest om dat een plek te geven in mijn teksten of zo. Omdat ik me niet wilde kenmerken als iemand die alleen maar dingen maakt over trans zijn. En nu heb ik me daar wel bij neergelegd dat het gewoon nu belangrijk is voor mij en dus ook een plek verdient op het podium. En dat ik het ook wel fijn vind om daarover te schrijven. Door over trans en gender dingen te schrijven wil ik eigenlijk mensen meegeven dat trans mensen overal zijn. Dus ik wil het een soort van een gezicht geven. En je kan in mij de verhalen herkennen die je misschien in de media hebt gehoord. Ik mag nergens naar het toilet. Ik ben net te weinig gehandicapt. En ik kan ook geen luier aan, omdat ik niet in mijn maat bestaan. Als ik mensen nog iets mee zou mogen geven, dan zou dat zijn dat wij als mensen eigenlijk meer gemeen hebben met elkaar dan we denken. En dat je altijd wel iets met iemand kan delen. Als je daarnaar op zoek gaat, als je gewoon luistert naar iemands verhaal, dat je dan altijd wel met iemand een connectie kan maken, op wat voor manier dan ook.